lange tijd ik heb geen special video gedaan. Oké. Deze video is over de new moon in Ram. New moon in Ram. The energy vibration on this planet op deze aarde zit te veranderen. Op deze planeet. Iedereen voelt de verandering. Oké. Morgen 15 en ik ben in Florida nou. Maar en jullie krijgen dus, misschien wordt dus later gepost dan normaal. Maar jullie krijgen een soort of een dwas van energie, de verandering. Jullie gaat in Nederlands voel de energy vibration. Misschien begint je het van een vrijdagavond of zo om een shift. En dit is een verschuiving van hoe je voelt als een mens, oké? Dit is zeer belangrijk. En voor de mensen die is altijd buiten op de fiets en dat soort of ding. De mensen die gaat even de hand even gaan lopen, met de hand lopen. Jullie gaat deze verschuiving van de shift van de energy vibration van de aarde. En het is niet makkelijk, want voor de vuur-element mensen, de ram, de leeuws en de boodschap mensen, oké, voor jullie het is best wel fijn, het is lekker, het is een goed gevoel, maar voor anderen het is niet zo een fantastisch gevoel. Dus als je merkt dat je partner of andere mensen rond jou, je kinderen worden een beetje zagrijzend en dat soort van ding. Jullie moeten verstand van hebben dat het is de verschuiving van de energy vibration dat de mensen voelen. Komende tijd in Nederlands, de energy vibration wordt veranderd. Mensen gaat even onstabiel gaan voelen. En het maakt niet uit wat gebeurt. Misschien krijg je conflict in de familie, misschien krijg je conflict met je kinderen en dat soort van dingen. Jullie moeten leren om even in een andermans plaats te zijn. Luister, oké? De energie van de kinderen, omdat veel kinderen gaat dus voelen. Veel situatie op school met de kinderen en dat soort of ding. Het is zoiets als een dwas van energie dat komt, omdat de kinderen heeft een ander soort energy vibration. En kinderen is zeer gevoelig. Voor de gevoelige mensen in Nederlands, dat wordt ook zeer, zeer. Voor bijvoorbeeld, je gaat even zien, als je kind is een introvert mensen worden een beetje chagrijnig, prikkelen, oké? Prikkelen. Laat ze even alleen, vanwege dat ze moet hier even door deze shift van energie. De berustheid is gewoon een verschuiving van je berustheid, oké? Zoals een verschuiving van berustheid. Het is zoiets als voor de dame, veel voor de dame, een week voordat je menstruatie begint. Je voelt een beetje chagrijnig, oké? Dat is wat iedereen momenteel in Nederland gaat even voelen op deze tijd, oké? Wat ik moet ook zeggen is dat voor heel veel mensen, voor de mensen die niet werken en de mensen die is thuis en even aan het tussenbaan of dat soort van ding, ga je even voelen als if, ja, ik weet het niet meer, ik wil opgeven en zo. Nee, je gaat echt niet opgeven, maakt niet uit, je gaat niet opgeven, je moet realiseren dat de verschuiving wil jij ook even bekijken. Sommige mensen zitten voor een tijdje uit werk en denken, ja, nou weet ik niet en ja, ik weet het niet wat gaat gebeuren. Nee, je moet even zeggen, luister nou heb ik geen werk en dat soort van ding. Ik moet wel weten, wat is mijn volgende stap? Nou, moet ik wel iets gaan doen, omdat ja, ik moet even weten, dat soort van ding.
Schrijf even op wat je wil. Oké? Laat de gids en je boekenleiders weten wat je wil. Niet gaan opschrijven. Oh, ik wil de loterijen gaan winnen. Want als ik de loterijen ga winnen, dan ga ik dit kopen en dat kopen. Nee. Schrijf op en zeg, luister nou, ik ben op een punt van mijn leven. De laatste paar maanden ben ik niet aan het werken en ik wil weten wat precies. De laatste paar maanden voel ik niet lekker. Ik wil weten wat is het en hoe moet ik dit oplossen. Dat soort of ding. Schrijf, spreek. Als je kan niet schrijven of dat soort of ding, dan maak je eigen telefoon, heb je eigen opnemen. Neem op wat het is en spreek dus uit, omdat je wil gewoon uit dat situatie, oké? Word niet in de depressie gaan raken. Ik wil niet dat jullie worden in de depressie gaan raken, omdat deze Aries full moon laat je even raken in depressie. Sommige mensen gaat vlucht uit, zoals de waterman, de vis, de kreef en dat soort van mensen, die gaat uit. Die gaat... nu gaat ze echt zeggen. Nou, nu gaat ze echt uiten. Ja, en je gaat even zien je kinderen. Die gaan zeggen, ja, maar niet... word niet verrast over dit, is gewoon de verandering en de verschuiving van wat gebeurt. Dit is wat gebeurt. Een ander ding is dat heel veel mensen gaan even zichzelf even bereikt tot het punt dat je denkt, oké, nou, wat nou? Ik voel me niet goed in mijn relatie niet meer. Ik voel me niet goed met mezelf. Ik zit niet goed in mijn vel voor een tijdje. En nou, oké. En dat is waar je wordt het punt van, oké, dus daar komt een beweging in mezelf, oké. En dan ga je even punt voor punt opschrijven. En als je er punt voor punt opschrijft, je vraagt even, je wil weten waarom. Oké, waarom? En punt 1, punt 2, punt 3, oké. Leer even hoe je gaat even communiceren op een positieve manier met jezelf. Omdat je moet even leren ten eerste om eerst voor jezelf om te houden. Omdat heel veel mensen weten niet hoe voor zichzelf te houden. Oké, het is zeer belangrijk. Omdat als je niet van jezelf houdt en je verwacht dat iemand anders gaat voor je houden voor jou, dan dat ga je niet lukken. Vanwege dat je gaat even denken, ja, en hij houdt niet van mij. Moet je eerst voor jezelf houden. Want als hij niet van jou houdt, dat betekent dat jij houdt niet van jezelf. Dus hij voelt dat in je energy vibration, dat je bent een beetje klaar, je wil altijd bij hem, omdat je hebt niet zoiets als, ja, nou het is mijn tijd. Oké? Dus het is een tijd dat mensen gaat even leren om jouw tijd, om met jezelf, om even te uiten, jouw tijd met jezelf, om even op een positieve manier te even gaan bekijken. En denken, oh ja, oké, nou, ik heb zover in mijn leven gekomen. Wat is mijn volgende stap? Wat is mijn volgende punt? Waar wil ik naartoe? Wil ik in een andere relatie zoiets als dit? Of ga ik op zoek naar een nieuwe relatie? Hoe zit het met mijn carrière? Moet ik iets anders gaan? Dus het is een tijd dat iedereen wordt een beetje, ja, nou, ik voel me niet lekker de laatste tijd. En ja, ik zit om te denken om even dit om te doen, dat om te doen. En dat is het. Je gaat even een plan. Het is een tijd voor een planning om te gaan doen. En voor de mensen, de creatieve mensen, de kunstenaar en dat soort van dingen, is een positieve tijd voor jullie kunstenaar en dat soort van dingen. Omdat wat gaat even hier gebeurt, is dat je gaat even realiseren hoe de creativity en de ideeën dat je krijgt, is zo fantastisch. Je krijgt echt goed positieve ideeën.
Het is een tijd wanneer iedereen connect meer met elkaar. Het is niet meer ik, maar je gaat even uiten. Je gaat even de water testen en laat eens even zien hoe mijn partner, hoe mijn kinderen en hoe de mensen rond mij, weet je, hoe zien ze mij en hoe accepteren ze mij. En dan je gaat even leren bepaalde situaties van jezelf door dat soort van situatie en dat soort van vorm om te krijgen. Heel veel mensen worden je onbewustheid wordt even wakker worden. Oké? En voor sommige mensen het is en je intuïtie wordt verhogen. En sommige mensen zeggen, ik kan dit niet. Maar je gaat niet in bangheid, maar je gaat in de bangheid confronteren. Je gaat even je bangheid confronteren, omdat dat is het. Het is een tijd waar je wordt bang, omdat je weet niet wat is de toekomst, wat komt. En nu moet je even een nieuwe plan gaan opzetten voor je toekomst. So, als jullie even deze periode gaat aannemen in je leven en je gaat even confronteren met jezelf en je gaat even een verstand even gaan krijgen van wie ben, wat ben ik, wat ga ik doen, hoe ga ik dit aanpakken, wat eer het is en hoe ga ik mezelf even op een positieve manier even gaan kijken. En dat is wat je gaat even nou doen met jezelf, is dat je gaat jezelf even confronteren en dan je gaat even realiseren en leer en connect met jezelf op een positive energy waar je gaat even zeggen, ja, bepaalde dingen dat ik laat mensen doen, dat ga ik niet meer doen. En dat soort van ding. Dus het is een tijd wanneer je vindt dat, hey, vroeger laat ik een vriendinnetje even over mij lopen, maar nu niet meer. Vanwege door dat, ik doe dat niet met haar en ik ga dat even laten zien, oké? En dat soort van ding, maar niet in een negatieve vorm, maar best wel in een positieve vorm. Sommige mensen gaan even realiseren en even gaan uittesten. Ik ga het even proberen om mezelf in een positieve vorm te opstellen en zie wat het is als dat klopt of dat werkt voor mij. Yes, het gaat je wel lukken, maar je moet discipline hebben. Als je geen discipline in je leven hebt, dan gaat het niet lukken, omdat het is over te confronteren jezelf, maar heeft echt de discipline om het te hanteren, om de verandering in je leven best wel om te brengen. En om even in je eigen schoenen sterk te staan en zeggen, ja, tot hier en niet verder. En laat mensen niet over jou lopen, maar op een positieve manier, oké? Sommige mensen gaan kiezen om even afstand te nemen, omdat door afstand te nemen kan je dingen op een meer positieve manier zien. En dan ga je even met jezelf even leren hoe je kan in een bepaalde situatie even met jezelf even gaan. In bepaalde aantrekkelijke situaties dat je zelf komt in. Weet je, sommige mensen die veel niet goed in een groep te gaan zitten, gaat even probeer achter in de groep te gaan zitten om te zien, hey, laat eens even het proberen. Het is niet mijn dingen, maar misschien krijg ik best wel informatie of zo dat ik heb nodig. Omdat ik ga door deze tijd van veranderen in mezelf. En ik wil weten hoe dat zit. Er zijn sommige mensen dat wordt 40 en dat soort van ding. En je realiseert dat je komt niet meer aan de bak. Wat gaat je doen? Even zitten om gewoon achter de televisie te zitten. Nee, je gaat even bedenken, wat vond ik leuk? Wat kan ik doen dat gaat anderen helpen? Is het dat je gaat even proberen om even met kinderen om te zien hoe kan je bepaalde situatie even gaan veranderen in je leven. Dat soort van ding gaat je even doen. Maar blijf niet achter zitten zoiets als, ja, ik kom nooit meer aan de bak en ik weet het nou niet en dat soort
van dingen. Nee, omdat dat geef je uit naar de universe. Je moet even realiseren, hey, de maatschappij doet niks voor mij, dus ik ga iets voor mezelf even gaan doen. En dan de maatschappij gaat samen met je gaan werken. Dus als je zit even en denkt, ja, nou kom ik niet meer, dus dan weet ik niet wat meer ik moet gaan doen. Dat is wat je geeft uit. En je denkt, ja, dat is zo makkelijk voor jou, omdat jij hebt dus... Het was nooit makkelijk aan mensen, maar ik heb gewoon bekijken, wat is het dat ik kan doen. Dat ik kan een verbetering aan de maatschappij doen. En daar is waar ik ben ingediepen en even opkomen met iets. Misschien zie je dat, hey, ik ga mijn kinderen iedere dag op school nemen, maar dit en dit en dat. En dan ga je even daar wat even gaan doen, om misschien een situatie waar, oké, je hebt een kind dat is, dat gaat langzamer. En weet je, ja, mensen uit de maatschappij willen ze in een bepaalde groep, dat ze niet normaal gaan functioneren. En jouw kind wil normaal gaan functioneren, dan ga je helpen met de andere ouders om iets dat je kan veranderen in de maatschappij. Dat, weet je, de kinderen kan ook een beetje normaal gaan leven. Dus je gaat even op zoek naar hoe kan je iemand helpen. Je kan even gaan vragen naar de GGD. Je kan even gaan vragen, hoe kan je oude mensen. Je kan even een opleiding gaan doen voor als je wil gaan werken met oude mensen of gaan werken met kinderen en dat soort van dingen gaan doen. Dus ja, dus dat zijn verschillende dingen dat je kan even, als je gaat even nadenken om hoe je kan anderen helpen. Dit is hoe je wordt geconnect. En dat is hoe jullie worden connect met de positieve manier om hoe je kan bepaalde dingen voor jezelf, maar ook voor anderen in de maatschappij gaan veranderen. Het is een tijd dat de maatschappij in Nederland verandert. En het begint voor een paar jaar, sinds 2012, om te veranderen. En het is over hoe ga je voor jezelf even een verbetering in iets dat je ziet dat kan in de maatschappij. We kunnen niet altijd blijven wachten op de gemeente. We kunnen niet altijd blijven wachten op andere mensen en dat soort van dingen. Wij moeten zelf even een stap gaan maken. En dan als je probeert een stap om te maken, de universe altijd open een deur voor jullie. En dat is wat gebeurt. Omdat voor sommige mensen na 40, het is voor jullie, het is zoiets als je bent af de baan of dat soort of ding. En nu ga je voor jezelf als entrepreneur of als ondernemerschap gaan aannemen, maar op een goede manier. Als je gaat het in voor jezelf en denk om hoe ga ik mijn product op de markt even gaan zetten, dat het kan mensen even gaan helpen. En dan ga je even zien hoe de universe gaat even een kietje in een deur open gaan maken en open up kans, weg, netwerk, connectie en mensen. En zo werkt het, omdat als die universe zien dat je wil iets doen voor humanity, dat is wanneer. Dus maakt niet uit wat het is. Dames en heren, als je ziet, en ik vind het een beetje jammer, en echt waar, omdat in januari YouTube heeft gestopt met bepaalde dingen. En ik vind het zo jammer, omdat ik zie het hier, als ik ben in de Verenigde Staten nou, ik zie dat Nederlanders zijn zo creatief. Come on mensen. En jullie zijn echt creatief mensen. Maar wat jullie doen is proberen anderen in de wereld te kopiëren. Maar wat jullie hebben vergeten is dat Nederlanders zijn ontwikkelaars.
Oké, weet je, we zijn ontwikkelaars. Oké, Nederlandse zijn ontwikkelaars. Je denkbeeld, je creative energy en dat soort van ding. En probeer even, voor de mensen die tekenen, voor bijvoorbeeld. Het is flood, het is zo in Nederlands, de kunstenaar en dat soort van dingen. En de mensen die is creative. Jullie zijn zo goed bezig. Jullie kunnen tekenen. Begin even tarot card of energy cards. Begin even wat. Je zit daar en je hebt al je mooie tekenen en je houdt en je hoopt en je loopt naar hier en daar en hoopt dat ze nemen je hand. Begin voor jezelf. Begin kaartlegging te gaan maken. Je kent het woord terug. Drukkerij is in Nederlands en het is goedkoper. Je hebt wiste print en dat soort van ding. Probeer dat om te doen, omdat er is zoveel creative mensen in Nederland, maar je hebt jezelf onder druk gezet, omdat iedereen bekijken voor Amerika, maar u zelf zijn de ontwikkelaars, oké? Dus denk even voor jezelf. Dus er zijn mensen die kunnen goed koken en dat soort van ding. Doet een video over bakken een taart en dat soort van ding. Mensen die zijn goed met schoonmaken en dat soort van ding. Bedenk wat het is dat jij vindt leuk. Dat is je hobby. Bedenk dat. Flood YouTube met deze soort van ding. Positieve dingen, mensen. Want sorry, en de seksdingen en dat soort van dingen dat jullie zetten op YouTube. Zet positieve dingen. Zoals taartbakken, koken, dat soort van dingen. En je gaat even zien hoe de YouTube viewers in Nederland, en doet het in Nederlands, omdat ik weet, ik zie het en ik hoor het aan de stem van heel veel Nederlandse dat beginnen om video's om te doen in Engels. Waarom? Waarom? Jullie zijn Nederlandse. Jullie moeten houvast om je heikel cultuur, omdat je heeft iets goed. Als u vanuit jezelf in Nederlands het gaan doen, dat gaat die maatschappij in Nederlands verbeteren, oké? Dus ik zit en ik denk, waarom? Omdat iedere YouTube-channel heeft ze eigen in iedere land zijn eigen dingen. Doe het in je eigen taal, omdat dat maakt veel meer luisteraars en dat maakt veel meer dingen. Want je wilt zien, is een hype. En dan mensen gaan even weg. Maar als je blijft even bepaalde dingen in je eigen taal doen, je gaat even zien hoe dat groeit en groeit. En iedereen wil de Engelse markt bereiken. Maar probeer je eigen markt even aan te pakken en laat YouTube daar in Nederlands groeien. Want iedereen wil alles in Engels op YouTube dan doen. Je moet de taal, omdat dat is de hele dingen met YouTube, die wil iedere land met zijn eigen taal, zijn eigen dingen gaan doen. En dan ga je zien de grote, dat het boost, omdat Amerika, kijk, de Verenigde Staten, Canada, Noord-Amerika is groot, oké? En als je probeert in je eigen taal, hou de taal van Nederlands vast. Omdat dat is een positieve taal en dat is een goed taal. Niet iedereen kan het wel spreken. Hou je taal vast. Groei je YouTube-channel in een positieve manier. En dan ga je even zien met je eigen taal, in de Nederlandse taal, hoe dat gaat ook even groeien. Dus ik weet dat heel veel van jullie kan bakken. Heel veel van jullie hebben verschillende manieren hoe je kan dingen doen. Doe het in je eigen taal en groei die YouTube environment in Nederland op een positieve manier.
Want het is niet alleen bakken. Sommige van jullie kunnen kleden maken. Sommige van jullie zijn kunstenaars. Sommige van jullie. Je kan leren mensen hoe te tekenen. Dat soort of ding. Maar doe het in je eigen taal. En dat maakt Nederlands als een kleine land een sterke punt van de ontwikkeling. De dingen dat u vanzelf willen ontwikkelen of u vanzelf willen doen en je gaat dat doen in je eigen taal op YouTube, je gaat even zien hoe dat gaat groeien in Nederland. Omdat, ik vind het een beetje kijk wanneer ik zie dat YouTube, weet je, we gaan uit omdat we krijgen niet veel beluisteraars en bekijkers, omdat jullie verschrijven allemaal naar de Verenigde Staten. Je spreekt Nederlands. En je doet alles in Nederlands. Het is goed aan de Engelse taal om te beheersen. Maar focus op je eigen taal. Omdat dat cultuur en de 16 miljoen mensen daar om te groeien. En blijf niet thuis. Omdat er is veel dames die weet je, daar is een specialiteit. Misschien kan je goed koken, dat soort van ding. Doet je YouTube channel daarop. Zie hoeveel mensen, zie hoe dat groeit voor jullie. En weet je, als een kaas maken, zeep maken, misschien door je YouTube channel word je international bekend. Doordat je doet het in je YouTube channel. Iemand ziet dat en denkt, hey, ik ga even deze persoon. Zo ga je jezelf even ontwikkelen. En zo ga je dingen op de markt. Maar hou je eigen gewoonte, hou je eigen taal. Omdat ik ben anders, omdat ik ben anders ingesteld. En ik ben opgegroeid met de Engelse taal en dat soort van ding. Maar om YouTube te groeien in Nederland, het is goed om gewoon, je zit te niks thuis en je zit achter de bank en verwacht en hoop dat iets doet wat voor jezelf, oké? Doet wat. Misschien doe je iets, misschien maak je lampjes, misschien doe het on je YouTube channel, fix it. Kan je je eigen website maken om je eigen dingen om te verkopen. Het is makkelijk, omdat je kan het, jullie kunnen het ook zelf opzetten. Maar blijf even ontwikkelen, want iedereen, Nederland is een land dat is geweten worldwide om je ontwikkeldingen. Jullie hebben zoveel goede creative ideeën en dat soort van dingen. Doe dat. Zit niet op de bank achter de televisie. Doe wat met jullie leven. Ik hou van jullie. Echt bedankt. Jullie steun. Ik zie dat mijn kanalen beginnen te groeien. Dames en heren, het leven is niet makkelijk als je zit en je hoopt om een miljonair te worden. Zo werkt het niet. Je moet daar keihard werken om een miljonair te worden. En dan is het, als je bent goed met wat, daar zijn die andere jongen dat werkt vroeger bij Kentucky, dat maakt alle deze gekke dingen. En nou, hij was presentator op YouTube. Doet even wat, dames en heren, omdat iedereen heeft wel wat. En dat is wat ik respecteer met Nederlandse, is dat je bent echt zo creatief met kaart maken en dat soort van ding. En word even positief. Geef niet op aan je leven, omdat zo worden mensen echt bekend bij een gaaf wat ze krijgen. Want als het start bakken of lekker eten maken en dat soort van dingen, zo mensen worden bekend. En nu krijg je twee dingen dat is gratis. De YouTube kanaal dat is gratis. En Wix. Dat is te maken je website. En echt waar, ik heb een website voor een kerk gemaakt. En ik heb het in een dag af. En ik weet niks over dat soort ding. Maar dat is zo makkelijk Wix is. Dus dames en heren, ik wens jullie echt een goede ramvolmoon. Het wordt echt een rare energie en dat soort van ding. Maar word positief, blijf positief.
Liefde is die enige ding dat is echt. Dus niet vergeten. En ik wens jullie een zeer prettige moonverwisseling. Oké? Dat is gewoon een moonverwisseling. Namaste.